Onder de titel De Verslagene werden enkele van mijn schaarse gedichten gebundeld die ontstonden in de jaren 1945-1960. Uit deze bundel, Tot het eind, een lied op de wijs van alle tijden. De Noordzee heb ik bevaren, in de Oostzee heb ik gebaat. Ik zag Rome met zijn altaren, de paus in zijn plechtig stornaat. Heel Nederland heb ik doorzworven, ik heb Londen bezocht en Parijs. Ik trok langs den Rijn, langs de Moezel en door Umbrië's groen paradijs. Hetgeen ik niet zag van de wereld werd mij uit boeken bekend. De steppen en glanzende fjorden, de bonte bazaar, de Oriënt, al het wonderen dat men kan vinden onder Poolster en Zuiderkruis, tussen het rijk van den wiegenden lotus en de klassieke velden van Zeus. Verwaarts ik ook ben gedogen, verwaarts ook reisde de geest, het hart bleef in Vlaanderen achter, het hart is nooit elders geweest. O stroom die mij leerde te leven, mijn schelde zo stout in uw drang, en gij uit de vlakte gerezen, voor stormen of bliksemvuur bang, mijn torens die binnen uw koppen muziek bergt van helmende brons, de klaren slag uw klokken en het spel van uw carillons. Hoe zou ik ooit u vergeten als banneling, torens en stroom? Wie zijn brood verdrietig moet eten, houdt zich recht aan de kracht van den droom. Ik zie lenten hier rondom mij bloeien, zomers met vruchten belaan, herfsten lijk feestvuren gloeien, winters in het harnas staan. En ik tel en keur de seizoenen die weerkeren jaar na jaar. Ach, niet één dat mijn zinnen betovert als in oud grijs Vlaanderen, daar waar het hart is achtergebleven en blijven zal tot het eind, bij de wateren van de Schelde, bij de torens van Brugge en Gent.